Welcome, this is de energy vibration Lezing voor de tweede week van Augustus. En de tweede week in Augustus hebben wij mee te maken met de sekwaken. Dit is zeer positief, omdat dit is de beginning voor de jaar 2018 voor jullie. En wat gebeurt hier is dat je hebt mee te maken met de situatie waar je jaar begint in een positieve note. Er zijn heel veel van jullie dat krijgen situaties wat mee te maken met je ouders in dit jaar. En het kan ook niet alleen voor je ouders, maar ik zie ook heel veel succes. Zakelijk succes, business succes. Succes in een manier dat je hebt nooit gedroomd. Succes komt naar jullie. Het is een zeer positieve jaar van heel veel verandering, verhuizen. Ik zie heel veel verhuizen, verandering van oude, goed positieve, een nieuwe start voor heel veel van jullie. Ik zie geluk, maar ik zie ook liefde. Ik zie geluk in de liefde dat komt. Ik zie vrede komen voor sommige mensen. Dus, ik ga even beginnen. Gefaciliteerd. Dit jaar is het jaar van passie voor heel veel mensen. Nou, voor de mensen die is op 6 augustus is geboren, je hebt de energie of de sekwagen. Dit is goed. Het is een goed positieve energie, omdat wat gebeurt. Je ziet hier dat er is een nieuwe start. Je hebt overkomen een situatie. Je hebt overkomen de obstakels. En hier krijg je wel een nieuwe start. Nieuw positieve situatie komt op je pad. Nieuwe opportunities. Dat gaat even een deur voor jullie open. En dit is best wel goed. Wat ik kan ook zeggen is dat sommige van jullie vinden jezelf in seksueel tinteling relatie. Waar je hebt iemand ontmoeten en je wil gewoon met de mensen voor seksualities. Dat soort van situatie waar je ziet dat heel veel soort van intimidatie van seks en dat soort van ding. Dus wees voorzichtig hierop om de dingen dat gaat gebeuren. Maar overwinnen en victory. Victory of de situatie, weet je zo, voor de situatie dat hebben even boven gekomen op een verschillende manier in je leven. En je krijgt gewoon positive energy waar je gaat vooruit gaan in het leven. Opportunities, kans komt op je weg. Nieuwe kans en opportunity. Maar ook nieuwe sekspartner. En deze zijn mensen dat je gaat connecten met op een manier waar het is alleen voor je seksuele gefaciliteerd. Oké? Dus wees voorzichtig wat je doet, omdat daar is best wel veel opportunity, maar is zoiets is voor jullie, je seksleven wordt geopend op in dit jaar. En dit is een situatie waar je moet wees voorzichtig wat je doet, omdat het zoiets is met de passie, je voelt de liefde komt op ook. Voor de mensen die is op 7, de numbers voor jullie is 7, 22 en 15. 7, 22 en 15. Als ik ga verder voor de mensen die is op 7 augustus is geboren. Dit jaar voor jullie is de jaar of innerlijke kracht. Het is de infinity sign. En this infinity sign komt met die situatie met een organisatie. Dus sommige van jullie hebben een situatie mee te maken met de organisatie. Dat heb ik geblokkeerd voor jaren en jaren. En nu opeens is deze situatie een beetje opgelost en opgevuld en dat soort van dingen. Nou, het maakt niet uit wat hier gebeurt en wat plaats is genomen. Wat het zegt voor jou is dat de innerlijke kracht vind je nadat je bent door zoveel dingen in je leven. Nou begin de zon een beetje te schijnen. En whatever de situatie en de organisatie was, nou is daar een oplichten. Oké? Nou is daar een oplichten. Dus dat is goed. En zo gaat even verder voor de mensen die was op 8 augustus is geboren, hebben die energie van de hermit. Nou, de energie van de hermit is een super energie, omdat het brengt je positieve informatie. Het brengt je vrede. Vrede met jezelf, maar vrede met de wereld en vrede met ons.
Het brengt je om even te gaan samenwerken met anderen. Dus het is zoiets als de laatste paar jaren realiseer je dat je hebt samenwerken met anderen. En nu breng je positief vrede in je leven en in een positieve en op een positieve manier. Dus is best wel goed, omdat je ziet hier dat de universe brengt je positieve situatie op je pad. En met deze positieve situatie op je pad, je krijgt wel positieve energie binnen en vrede in je leven. En dat is best wel goed. Voor de mensen die is op 9 Augustus geboren. Het is een jaar van heel veel succes. De raad van fortune. Heel veel opportunities. Success but opportunities. Nieuw mogelijkheid, nieuw deuren wordt geopend in een zeer positieve manier. Sommige van jullie komen terug om even samen met je soulmate of je twin flame om even te gaan werken. En dit is best wel in een positieve situatie en op een positieve manier. Dus whatever de situatie is of was, daar zie je nou nieuw liefde komt in je leven. Dit is liefde dat komt in je leven op een positieve manier. En dit is een tweeling of een ziel van relatie. Voor sommige van jullie dat hebben het moeilijk met relatie en dat soort van ding. Nou komt het best wel een positief inzicht in je relatie. En dit wordt wel goed. Dus we gaan even verder. Hebben wij die energy vibration voor de mensen die is op 10 Augustus geboren. De energie van justice. Dus is zoiets is alles wat is onterecht, alle onterecht dingen wordt gebalanceerd nou. En daar komt een solution. Alle onterecht dingen wordt gebalanceerd. En nou, daar komt best wel een solution. En de solution dat komt hier, de oplossing dat komt hier, is best wel een positieve oplossing. Omdat daar je hebt besloten om een situatie los te laten en verder uit in je leven om te gaan. En dit is in een zeer positieve manier. Dus het is een positieve maand voor jullie. En je gaat even zien, whatever de situatie was of is, dat was onterecht. Whatever onterecht dat gebeurt in je leven, het komt op in een positieve manier. Voor de mensen die is op... en het moet zo. De mensen die is op 11 Augustus geboren is een positief jaar voor jullie. This year is a year van from rags to riches. This is a year from rags to riches. And dit is zo positief, omdat als je bent van niks, je leven gaat echt 360 graden in een positieve light en een positieve manier. Dus verwacht na je verjaardag dat je gaat even zien, als je hebt gewenst voor een nieuwe auto, whatever dat, de situatie is dat alles komt naar jullie. Je hebt de energie van de kloof en de energie van de zon. De energie van de kloof en de zon, het is een situatie waar je komt from rags to riches in this year. En this is good. Het is een jaar waar je koopt de loterij al de tijd. Want als je de loterij koopt al de tijd, dan kan je even positieve situatie in je leven krijgen. De energie van de keizenaar is hier en this is good. Heel veel mensen die is geboren op 12 augustus gaat even proberen stability in je leven. Je financiële situatie in balance te brengen. En dat gaat je best wel lukken. Sommige van jullie gaat even een bericht krijgen over geld. Dat je krijgt heel veel geld. Oké, dus dit is zeer positief. Omdat wat je gaat hier realiseren en hier zien. Je gaat even zien dat de jaar brengt je positieve situatie. Positieve manier. Informatie om hoe je kan best wel veel meer geld verdienen in je leven en dat soort van dingen. En het is op een zeer positieve manier, omdat wat gebeurt is dat je gaat even zien dat informatie komt naar jou en hulp komt naar jou en mensen komen naar jou om jou te laten zien dat je kan heel veel geld gaan verdienen in een positieve manier. Gewoon mensen te helpen en dat soort van situatie. Dus dit is zeer positief. Het is een zeer positief jaar voor jullie.
weet je, jullie Leeuws komen op de eind van een cycle in je jaar. En je eindigt jaar 2017 en gaat in het jaar 2018. En voor iedereen, ook als je krijgt de energie van de Aerophant, je ziet dat de positive energy dat komt in is zeer, zeer positief. Omdat je gaat even realiseren dat hier heb je gewoon nieuwe kans. Is as if die energie dat je gaat even uitlaten en around jou is een meer positive energy. Voor de mensen die is op 7 Augustus is geboren, je nummers zijn 8, 6 en 5. 8, 6 en 5. Voor de mensen die is op 8 Augustus geboren, je hebt 9, 30 en 3. Nou, sommige van jullie gaat even werken met de Ascendance Master, omdat je hebt de energie van 33. Je gaat even werken met de Ascendance Master, omdat je hebt de energie van 33. So 9 en 3, 30. Oké? Voor de mensen die is op 9... is 9 Augustus. Dat is zeer positief. Je hebt de Raad van Fortune. En je hebt de 24 en je hebt 8. Oké. 8 is een sign van infinity. Raad van Fortune is ook de sign van infinity. Is een nieuwe stad. Is geluk komt naar je naartoe. En de energie van de jaar is ook de sekwagen. Dus het is een ja. Het is een jaar waar alles, en de Raad van Fortune is ook de energie van ja. Dus 10, 24 en 8. Positive energies is een positive move. Voor de mensen die is op 10 Augustus geboren, je nummers zijn 11, 33 en 6. 11, 33 en 6. Nou, als je bekijkt, je gaat even werken on dual energy. 1, 11, 33 en 6 is all double energy. Dus is een positive year voor jullie. Omdat je work with double energy, which je work in de geestelijke wereld. Dus je bent aan het balanceren uit van je energy. Als ik ga eens even verder. Voor de mensen die op 11, this is een lucky year voor jullie. Een zeer lucky year. Geluk met de zon is altijd from rags to riches. En de energie van 3, 2 en 19 is een situatie waar opeens, als je het moeilijk, opeens dingen gaat voor je bloemen. Voor de laatste mensen die op de 12, je hebt 4, 26 en 9. Je winsten en je droom komen uit. Je krijgt een bericht over een situatie en je gaat even realiseren dat je winsten en je droom gaat best wel in vervullen. Dus, dames en heren, ik wens jullie een zeer positief 2018. Ik laat je even de kaart allemaal zien. Het wordt een zeer positief jaar. Namaste, tot de volgende keer.